deur gaat open en daar zijn ze. Dames en heren, goedenavond. Het woord is aan de minister-president. Welkom. Zoals u weet was de eventuele verlenging van alle maatregelen na 6 april vandaag het belangrijkste punt op de agenda van de ministeriële commissie crisisbeheersing. En het zal u niet verbazen dat we inderdaad tot een verlenging hebben besloten. En wel tot en met dinsdag 28 april. We realiseren ons dat we veel van mensen vragen, maar het is echt nodig. We nemen dit besluit op basis van het advies van de experts van het Outbreak Management Team. Het verloop van het aantal besmettingen en de capaciteit op de intensive care afdelingen laat geen ander besluit toe. Ik hoop dat iedereen in Nederland dat ook begrijpt. Hugo de Jonge zal zo direct een toelichting geven op de situatie in de zorg. Van mijn kant nu eerst 4 opmerkingen bij het besluit van vandaag. Ten eerste, wat betekent verlenging tot en met 28 april concreet? Het betekent dat alle locaties die eerder tot 6 april gesloten waren, nu tot en met 28 april gesloten blijven. Dus restaurants, cafés, musea, kappers, nagelsalons en alle overige contactberoepen. Voor scholen geldt om heel praktische redenen dat die in ieder geval tot en met de geplande meivakantie gesloten blijven. Daarmee geven we duidelijkheid aan onderwijs en de ouders. Voor vergunnings- en meldingsplichtige evenementen verandert er vandaag niets. Die zijn en blijven tot 1 juni verboden. We zullen een week voor 28 april een nieuw besluit nemen over het vervolg na 28 april. Ten tweede. Iedereen ziet in Nederland dat we ons heel goed aan de regels houden. En dat is ook maar gelukkig. De straten zijn leeg, de treinen zijn leeg, de kantoren zijn leeg. We blijven dus zoveel mogelijk binnen. We werken zoveel mogelijk thuis. We houden die 1,5 meter afstand. Boodschappen doen we alleen. En we niezen in onze elleboog en wassen onze handen stuk. Als we verkouden zijn, blijven we thuis. En als er ook nog benauwdheid en of koorts bij komt, blijven ook ons gezin en onze huisgenoten thuis. Tenzij die in een vitale sector werken. Dat alles blijft de komende weken dus heel belangrijk. Ik zeg dat ook met het oog op het paasweekend, de meivakantie en alle mensen die al plannen hadden voor een verblijf op een vakantiepark of een camping in Nederland. Het devies is en blijft, blijf zoveel mogelijk binnen. We willen het liefst dat zo min mogelijk mensen door het land gaan reizen. Blijf dus zoveel mogelijk thuis. En nu zou je kunnen denken, de meivakantie die valt gek genoeg al vaak deels in april. En dus ook deels na 28 april. Maar ook na 28 april gaan we echt nog niet meteen terug naar de normale situatie. Dus als u het aan mij zou vragen, ga nou geen plannen maken voor de meivakantie. Dat is echt veel te voorbarig. Ten derde. Experts zeggen ons dat de verspreiding van het virus door de maatregelen vertraagt. Maar we zijn er nog lang niet. Kijk naar het enorme aantal doden, 175, wat we vandaag met elkaar te betreuren hebben. We leven mee met familie en nabestaanden. We moeten dit virus onder controle krijgen. Daarom hou vol en blijf u aan de regels houden. Ten vierde. Ik wil vandaag hier gezegd hebben dat ik grote bewondering heb voor het aanpassingsvermogen, de zelfdiscipline en het improvisatievermogen van zo ongeveer iedereen in ons land. Voor de scholen en universiteiten die in korte tijd allerlei oplossingen hebben bedacht en uitgerold. Voor al die thuiswerkende ouders die met kunst en vliegwerk hun kinderen aan het helpen zijn met het schoolwerk en tegelijkertijd die kinderen ook proberen onder controle te houden. Voor alle supermarkten en andere winkels die allerlei manieren gevonden hebben om die 1,5 meter te waarborgen. Voor alle ondernemers die druk bezig zijn met noodvoorzieningen voor hun bedrijf en personeel. En voor alle doorwerkers die ons land draaiende houden. Zeker in de zorg, waar op dit moment
heel, heel veel gevraagd wordt van iedereen die er werkt. Van de schoonmaak, de logistiek, tot en met de verpleegkundigen en de artsen. En ik zeg nog maar een keer, houd dit alsjeblieft allemaal vol. Achter de voordeur en daarbuiten. Op straat en in de supermarkt. Wees aardig en begripvol voor elkaar. Mensen staan klaar om elkaar te helpen als dat nodig is. En andersom, kijk ook naar de mensen in je buurt. En klop een keer op het raam bij de buren of aan de overkant. Bij die oudere persoon om te vragen of je nog iets kan doen. Want ook de komende weken zal er nog veel worden gevraagd van ieders geduld en aanpassingsvermogen. Zelfs al word je niet ziek. Het coronavirus raakt ons op dit moment allemaal. En deze moeilijke situatie is dus niet morgen voorbij. Alleen samen krijgen we het coronavirus onder controle. Dank u wel. Hugo. Dank. En dat is ook de reden krijgen dat we de maatregelen verlengen. Hoe ingrijpend ze ook zijn. Want we doen dat allemaal om de kwetsbare mensen in onze samenleving, onze ouderen, te beschermen. En we doen dit om de mensen die onverhoopt toch ziek worden, de beste zorg te kunnen blijven geven. Want de zorg moet het aan blijven kunnen. En we zien dat de druk op de ziekenhuizen toeneemt. Alle inzet is erop gericht dat er aanstaande zondag 2400 plekken zijn op de intensive care. Dat is nodig. En als je ziet welke krachtsinspanning de mensen daar deze dagen leveren om dat voor elkaar te krijgen, dat is echt enorm indrukwekkend. En dat geldt ook voor de extra bedden die nu op andere ziekenhuisafdelingen worden geregeld. En daarnaast hebben we met iedere regio afspraken gemaakt om speciale afdelingen binnen zorginstellingen in te richten. Zogenaamde coronacentra te starten, bijvoorbeeld in zorghotels. Dat zijn extra bedden buiten het ziekenhuis, bijvoorbeeld voor mensen voor wie geen medische noodzaak is voor ziekenhuisopname, maar die thuis niet goed verpleegd kunnen worden. We vragen veel van de mensen in de zorg. En we vragen heel veel mensen voor de zorg. Fantastisch dus dat er al duizenden oud-medewerkers hebben besloten om terug te keren. En we zien ook dat er zorgpersoneel uitgeleend wordt, zodat mensen daar kunnen worden ingezet waar de nood het hoogst is. En zo moet het. We kunnen dit alleen samen doen. Alle mensen die werken in de zorg, of dat nou in het ziekenhuis, of in de thuiszorg, of in het verpleeghuis is, moeten erop kunnen rekenen dat zij hun werk veilig doen. En dat betekent dat we te zorgen hebben voor voldoende beschermingsmiddelen. En dat de middelen die er zijn goed verdeeld worden over het land. En daar werken we met man en macht aan, hoe ingewikkeld dat ook is. Veilig werken betekent ook dat we de mensen in de zorg moeten kunnen testen als daar aanleiding voor is. Voor hun eigen geruststelling en die van hun families. Maar ook ter bescherming van de kwetsbare mensen met wie zij vaak werken. En daarom starten we vanaf aanstaande maandag, 6 april, ook met het testen van zorgmedewerkers buiten het ziekenhuis. Die medewerkers in de thuiszorg of in de verpleeghuiszorg die, als zij klachten hebben die lijken te horen bij het coronavirus en in hun werk te maken krijgen met kwetsbare personen, die mensen moeten ook getest kunnen worden. En daarvoor hebben we dus meer tests nodig. Door meer labs te gebruiken, door langere dagen te maken, door nieuwe apparatuur in te zetten en met hulp van bloedbank sanguin en een paar laboratoria buiten de ziekenhuizen kunnen we binnen enkele weken meer dan 4 keer zoveel tests per dag uitvoeren. En daarnaast gaat Sanguin samen met het RIVM onderzoeken in hoeverre mensen die ooit besmet zijn geweest en dus immuniteit hebben opgebouwd, ook getest kunnen worden. Het verlengen van de maatregelen om de verspreiding van het coronavirus maximaal te controleren heeft invloed op ons allemaal. En vooral voor kwetsbare mensen zijn dit ingrijpende tijden. Kinderen die het thuis al moeilijk hadden en nu de veiligheid van school missen. Mensen met een beperking of ouderen in een instelling die niet goed kunnen begrijpen waarom ze geen bezoek meer krijgen. Voor hen komt het extra hard aan. Maar ook voor mensen die in zulke instellingen werken is het soms zwaar. Zij moeten nu opnieuw uitleggen dat de maatregelen voorlopig nog van kracht blijven. En zij moeten opnieuw de weerstand overwinnen die dat bij sommige naasten oproept. Laten we om die mensen in de zorg met zo'n belangrijke taak heen gaan staan. Tegelijkertijd ontstaat er in deze instellingen, maar ook op tal van andere plekken in het land, talrijke initiatieven om toch contact met elkaar te houden. En dat is prachtig om te zien. Beeldbellen in de zorg bijvoorbeeld, speciale luisterlijnen voor mensen die eenzaam zijn bijvoorbeeld,
dagbesteding thuis voor mensen die niet naar de dagopvang kunnen. Maar dat kan ook klein, met een extra telefoontje, even zwaaien naar de buurvrouw door het raam. We houden afstand, minstens die anderhalve meter. Maar we zijn misschien wel dichter bij elkaar dan ooit. Mooi. Dank u wel. NOS. Meneer Rutte, 4 weken vooruit. Waarom zo ver vooruit? En bestaat de kans dat misschien die maatregelen toch eerder worden losgelaten? We doen dit omdat op basis van de deskundige adviezen gezegd wordt... ja, we zien heel voorzichtig de eerste wat meer groene gasprietjes nog dan vorige week... maar het is nog heel voorzichtig. En tegelijkertijd zien we ook dat de besmettingen nog doorgaan. En dat betekent dat we ook heel erg aandachtig moeten blijven kijken naar de capaciteit in de zorg. En dat is, zoals Hugo de Jonge al zei, niet alleen de intensive care, daar wordt vreselijk hard aan gewerkt, maar ook de verdere zorg. Want buiten de intensive care zijn er ook heel veel mensen, grotere aantallen nog dan op de intensive care, die in ziekenhuizen en daarbuiten verzorgd worden. Dus we moeten ervoor zorgen dat we die verspreiding verder onder controle krijgen. En dat we ook ervoor zorgen dat de gezondheidszorg het aan kan. De deskundigen hebben nu tegen ons gezegd, luister, op basis van wat we nu zien, lijkt het pakket in die zin te werken dat de groei afvlakt, dat we eerst voorzichtig positieve resultaten zien. Kijk bijvoorbeeld in Brabant, maar het is allemaal nog heel voorzichtig. Het zijn de eerste momenten en dat kan ook net weer de komende dagen iets anders liggen. Dus je moet doorgaan met deze maatregelen. We hebben nog zeker een maand nodig vanaf vandaag, dus 3 weken vanaf 6 april. We zitten nu 1 week voor 6 april. De maatregelen zouden zijn tot 6 april. Ze worden nu verlengd tot en met 28 april. Dus nog die hele maand april hebben we nodig. De vraag of het dan stopt. Ik zeg u eerlijk, ik heb dat ook gezegd in mijn advies over de meivakantie. Het zou mij verbazen dat je ineens kan zeggen eind april alles is weer normaal. Wat je natuurlijk hoopt is dat je heel voorzichtig weer delen van het normale leven kunt oppakken. Maar ook dat is niet zeker. Het kan ook zijn dat het na 28 april op dit niveau door moet. Want kunt u schetsen waar staan we eigenlijk in de strijd nu? Of is de boodschap aan Nederland, we zijn pas net begonnen? De boodschap is, we zijn voorbij de start, maar we zijn nog niet aan het eind van het begin. We zijn voorbij de start en we zien nu ook de eerste voorzichtige resultaten. En dat is het goede nieuws, dat we ook niet vandaag extra maatregelen hoeven te nemen. Dus de targeted lockdown, de intelligente lockdown die we nu in Nederland hebben, daar gaan we mee door. We vragen niet aan iedereen om helemaal thuis te blijven. Maar dan moeten we ons wel aan deze afspraken houden. En dat zag je afgelopen weekend, dat we dat zoveel beter deden dan het weekend daarvoor. Dus je ziet wat dat betreft heel voorzichtig dat wat we doen, dat heel voorzichtig begint te werken. Maar vandaag 175 doden. Het virus verspreidt zich nog steeds door Nederland. Dus het is veel te vroeg om te gaan afschalen. Laatste vraag even. Ik kan me voorstellen dat mensen die dit zien toch ook denken van ja, wat overkomt me nu? Wat zegt u tegen mensen die zorgen hebben over, heb ik nog wel een baan, ondanks de regelingen die je doet? Ondanks de plekken op de IC, heb ik straks nog wel een ziekenhuisbed? Wat zou u tegen die mensen willen zeggen? Ik zeg tegen mensen, tegen ons allemaal, we gaan door een van de zwaarste periodes in onze geschiedenis buiten oorlogstijd. Heb ik ook een aantal grote oorlogen meegemaakt als land, zeker de Tweede Wereldoorlog. Maar buiten oorlogstijd is het een van de heftigste crises waar wij met z'n allen doorheen gaan. En dit is in een volwassen democratie als Nederland, met volwassen, trotse mensen, kun je dat alleen met z'n allen doen. Wat in Nederland niet werkt is een regering die zegt, je moet dit en je moet zus en et cetera. Dat doe je met z'n allen. En de kracht van Nederland in de afgelopen weken vind ik dat als de mensen snappen, en we snappen dat met z'n allen, dat dit nodig is om onze kwetsbare ouderen te beschermen. Omdat jonge mensen nu ook echt allemaal snappen, bijna allemaal, die laatste hoop ik nu ook, dat jij misschien wel denkt, het zou voor mij wel kunnen meevallen, dat virus, wat ook niet zeker is, want er liggen behoorlijk wat jonge mensen ook op de IC's. Maar stel nou eens dat je denkt, voor mij is het risico wat minder. Jij kunt nog steeds een oudere aansteken die er misschien wel door overlijdt. En vandaag 175 doden erbij. Dus je ziet in dit trotse, democratische land dat we snappen wat er gebeurt. Dat dit nodig is. En de steun voor de maatregelen blijkt uit alle onderzoeken. Maar ook wat je op straat ziet. De lege trams, de lege treinen, de lege kantoren. Het maximaal thuiswerken, het zoomen, het conference callen. Hoe we het ook allemaal doen. Je ziet eraan dat Nederland dat snapt. En in een democratie is dat ook de enige manier. We moeten dat met z'n allen doen. Ja, meneer Rutte, u doet eigenlijk al de oproep om geen plannen te maken voor de meivakantie. Waarom heeft u dan niet gewoon besloten om de maatregelen te doen gelden tot en met die meivakantie? Op dit moment kunnen wij vooruitkijken die 3-4 weken. Dus de 3 weken vanaf 6 april, wat 4 weken is van vanaf vandaag. Ongeveer 4 weken vanaf vandaag. Dat is wat we nu kunnen overzien. Waarvan de deskundigen zeggen, want we doen alles op wetenschappelijk advies.
die zeggen, gegeven de verspreiding van het virus, gegeven de risico's van de druk op de zorg, de maximale inspanning die we leveren om de IC-capaciteit omhoog te krijgen, Hugo de Jonge over vertelde, is het nodig om die maatregelen te verlengen. Dat kunnen we op dit moment overzien. Het is daarmee geen zekerheid, verre van, dat 28 april alles normaal is. Wat je hoopt is dat je ergens in de toekomst weer terug naar normaal kan. En waarschijnlijk moet je dan eerst tussenstappen zetten. Dat je bepaalde maatregelen wat kunt versoepelen. Maar zelfs dat weten we niet voor 28 april. En wat ik nou tegen mensen wil zeggen is, we zijn allemaal volwassenen. Iedereen moet zijn eigen plannen maken voor die meivakantie. Maar die meivakantie begint natuurlijk al voor velen in april. Want die scholen hebben verschillende schoolvakanties. Sommigen zijn zelfs al 16, 17 april beginnen sommige vakanties. Andere vakanties beginnen de laatste week april en die lopen dan door tot 3 mei of tot 10 mei. Dat verschilt heel erg per school en regio. Dan zeg ik tegen mensen, joh, als je mij nou vraagt, doe ik er nou verstandig aan om die vakantie te boeken? Dan zeg ik, joh, we willen sowieso zo min mogelijk reizen door Nederland. Deels valt dat sowieso al in de periode tot en met 28 april. En de kans is heel reëel dat ook na 28 april dit pakket door moet of delen van het pakket door moet. Dus mijn advies is, niet boeken. Ja, u had ook kunnen zeggen, we pakken de meivakantie er wel bij en we sluiten dan bijvoorbeeld de campings en de vakantiehuisjes. Dan weet u zeker dat mensen geen plannen gaan maken in die zin voor de meivakantie. We hebben in Nederland die keuze gemaakt voor wat ik genoemd heb de intelligente lockdown. Anderen zeggen de targeted lockdown, waarin de kern is, blijf thuis zoveel mogelijk. Blijf zeker thuis als je snottert. En als je dan ook nog benauwdheid en of koorts ontwikkelt, blijft het hele gezin thuis. Dat is de kern van de afspraken die we gemaakt hebben. En op straat hou je de 1,5 meter afstand. In dat kader vind ik het bij een volwassen land niet passen om te zeggen, wij gaan nu landelijk dit beslissen als wij niet verder kunnen kijken nu dan 28 april, om het dan door te trekken tot 10 mei. Dat vind ik niet verstandig. Past niet bij het volwassen democratische trotse Nederland. Dus wij doen dat tot de fase die we kunnen overzien. Wat wel zo is, moet ik u zeggen, is dat is besloten dat zaken als gemeenschappelijke was, wc en douchevoorzieningen op campings en vakantieparken te sluiten. Die gaan dicht. Verder is het zo dat al trouwens gebeurd is in de meeste regio's. En dat uiteraard de veiligheidsregio's de bevoegdheid hebben om als het uit de hand loopt op die vakantieparken toch nog in aantallen en 1,5 meter overschrijdingen, dus dat mensen te dicht bij elkaar komen, dan kunnen ze alsnog die parken helemaal sluiten. Maar ik vind het ook bij een volwassen democratisch land horen om mensen uiteindelijk ook daar hun eigen verantwoordelijkheid in te laten nemen. En dat zie je dat lukt. Kijk naar het beeld op straat. Een vraagje nog voor meneer De Jonge. We vragen nu al een tijdje het maximale van alle mensen die in de ziekenhuizen werken. We begrijpen nu ook, het gaat nog wel een tijdje duren. Hoe lang kunnen zij dat nog volhouden? Nou, dat is terecht dat u dat zegt, want het piept en het kraakt natuurlijk wel aan alle kanten. En tegelijkertijd, wat ik zie in de zorg, is dat er een enorme gedrevenheid is om dit met elkaar te doen slagen. Om met elkaar die capaciteit te realiseren die nodig is. Binnen de ziekenhuizen, buiten de ziekenhuizen, op de IC's, op andere afdelingen binnen de ziekenhuizen. En als je langs gaat bij een ziekenhuis, en dat zult u ook zien, dan zie je eigenlijk dat die ziekenhuizen hun eigen organisatie in no time helemaal hebben omgegooid. Teams door elkaar. Artsen uit allerlei disciplines staan op de spoedeisende hulp gewoon mee te helpen. En dat is groot, dat is ingrijpend. Dat is een enorme krachtsinspanning wat we vragen. En tegelijkertijd zie ik een enorme gedrevenheid om dit te doen slagen. De afspraak is gemaakt om per zondag aanstaande naar 2400 bedden IC te gaan. Er is al heel veel gecreëerd, begreep ik zojuist, van Ernst Kuipers. Die daar als voorzitter van het landelijk overleg acute zorg natuurlijk het meeste zicht op heeft. Er gebeurt ongelooflijk veel, er wordt ongelooflijk hard gewerkt. Maar u heeft helemaal gelijk, het piept en het kraakt een beetje. En er wordt, het is heel hard werken voor de mensen. Hoe lang kunnen ze het dan nog volhouden? We moeten zorgen dat de zorg in de benen blijft. Dus alles wat daarvoor nodig is, gaan we doen. Hoe lang moeten ze het volhouden? Nou, om te zorgen dat we met elkaar die zorg kunnen blijven bieden die de mensen in Nederland nodig hebben. En als ik kijk hoe hard er wordt gewerkt, hoe creatief er ook weer nieuwe dingen gebeuren. Gisteren was ik in Brabant. Daar heeft men gezegd, ja, maar er is ook zorg nodig buiten de ziekenhuizen. Mensen die nu thuis wonen en daar bijvoorbeeld met mantelzorg thuis wonen, als ze zelf ziek worden, kunnen ze echt niet voor zichzelf zorgen. En een ziekenhuisbed is misschien ook niet per se nodig. We zouden die ziekenhuizen erg kunnen helpen als we bijvoorbeeld units gaan inrichten in verpleeghuizen, aparte coronacentra gaan inrichten. Nou, dat hebben ze inmiddels in Brabant gedaan. De teller staat op 800 bedden buiten de ziekenhuiszorg. In no time gerealiseerd. Binnen een week gerealiseerd in de met name ouderenzorg, maar ook gehandicaptenzorg. Ja, dat is zo indrukwekkend. Dus het organiserend vermogen opeens is zo ongelooflijk groot. En dat geeft mij vertrouwen dat we het aankunnen met elkaar. Ja, zeker. Tweede rij.
Meneer de Jonge, er zijn heel veel experts die zeggen testen, testen, testen. U bereidt het testen wat uit, zegt u nu. Maar waarom test u niet gewoon heel Nederland? En waarom test u niet bijvoorbeeld op immuniteit? Die bloedtests zijn goedkoop, makkelijk en snel. Ja, testen, testen, testen. Dat is dus precies wat we doen. Wat we gaan doen, moet ik zeggen. We hebben de testcapaciteit die daarvoor nodig is. Die gaat de komende weken grosso modo keer 4. We doen nu ruim 4000 testen per dag. We gaan naar 17.500 in ieder geval. En met een maximering van de capaciteit daar weer van moet het zelfs lukken met langer die labs openlaten, nog langer doorwerken, et cetera. Moet het zelfs lukken om richting de 29.000 tests per dag te gaan. Nou, dan kun je dus ook uiteindelijk ook mensen buiten de zorg zelfs testen. Maar laten we even stap voor stap beginnen. Beginnen daar waar het belangrijkst is. Dat is ook het advies van het Outbreak Management Team. Voor die mensen in de zorg die werken met kwetsbare personen. Zowel in het ziekenhuis als ook in al die andere sectoren. Die klachten hebben die lijken op de klachten die passen bij het coronavirus. Testen. En dat gaat dus over de test om te kijken of mensen besmet zijn. Wat we daarnaast doen, en daar is Feike Siebesma, de speciale gezant die we hebben aangesteld, volop mee bezig ook, is zorgen dat we ook die testen om te kijken of iemand het heeft gehad en inmiddels immuun is, om ook die testen op de kortst mogelijke termijn op te gaan starten, eigenlijk op twee niveaus. Namelijk de test in de bevolking, om te meten in welke mate er sprake is van groepsimmuniteit. Maar ook de test op individueel niveau, want dat zullen we nodig hebben als onderdeel van onze exit-strategie, zou je kunnen zeggen. Als onderdeel om ook weer uit deze totale set van maatregelen te geraken. We hebben dat gewoon nodig, want daarmee kun je nog veel preciezer zeggen wie inmiddels weer aan de slag kan en wie vooral nog even thuis moet blijven, om het even huiselijk te zeggen. Nou, daar vragen we ook een advies over. Dat advies komt volgende week, maandag, in een advies van het Outbreak Management Team in de richting van de ministeriële commissie. En daarover zullen we volgende week dinsdag besluiten. De manier waarop we omgaan met die serologische test, die immuniteitstest. Nog één vraag, want sport valt ook onder het ministerie. De profvoetbalcompetitie, gaat die door? Gaat die weer beginnen eventueel zonder publiek? Helaas niet. Die valt onder vergunnings- en meldingsplichtig. Dat betekent dat de profvoetbalcompetitie, zoals u het noemt, het betaald voetbal, stil ligt, ook zonder publiek tot 1 juni. Tot 1 juni. Ja. Links. Ja, volgens de IC-artsen kunnen we volgende week de kritische grens al bereiken van 2500 IC-bedden die bezet zijn. Wat gaat u dan doen? Want dat is een kritische grens volgens hen. De afspraak is gemaakt met de IC-artsen en met de ziekenhuizen in Nederland. Martin van Rijn heeft die afspraak gemaakt om te gaan naar 2400 IC-bedden voor aanstaande zondag. En natuurlijk zien wij ook dat daarna het mogelijkerwijs weer verder gaat stijgen. Dat zou allemaal zomaar kunnen. Maar we moeten dit ook een beetje van week tot week bekijken. Als je ziet hoe de ziekenhuizen zich inmiddels organiseren, ook in vergelijking met alweer een week geleden. En zien hoeveel zij nu weten klaar te spelen, hoeveel patiënten zij nu weten op te vangen, hoewel het piept en kraakt, dan is dat ontzettend indrukwekkend. Maar dat betekent dus ook dat we alle dagen op zoek moeten naar weer nieuwe mogelijkheden om nog verder te gaan dan die 2400. Want dat zal mogelijkerwijs nodig zijn. Maar in ieder geval gaan we zorgen voor aanstaande zondag 2400 plekken. Tot zover de persconferentie van premier Rutte en minister De Jonge in Den Haag. Vat ik de belangrijkste punten nog heel even samen. Ook zorgmedewerkers buiten ziekenhuizen kunnen getest worden. Dat is dus de dag na Koningsdag. De scholen blijven dicht tot en met de meivakantie. Maak geen plannen voor het paasweekend en de meivakantie. Daarna gaat niet alles meteen open, maar gefaseerd. En de maatregelen kunnen ook zelfs verlengd worden. En ruim van tevoren komt het kabinet dan met een nieuwe datum. En zorgmedewerkers buiten ziekenhuizen kunnen vanaf maandag ook worden getest.